Onze reis gaat naar de Baltische staat Litouwen. Hier brengen we een bezoek aan de multinationale Enhanced Forward Presence Battlegroup. Daarnaast spreken we de bevolking in de hoofdstad Vilnius en kom ik erachter wat vrijheid voor de Litouwers betekent tijdens de Litouwse onafhankelijkheidsdag. Nederland is lid van de NAVO. Samen met bondgenoten beschermen onze militairen het NAVO-grondgebied, zodat wij van vrijheid kunnen genieten. Zolang ik leef, verkeren wij thuis in vrede. Maar sinds de oorlog in Oekraïne komt geweld wel steeds dichterbij. Ik reis samen met een kleine crew langs de oostflank van de NAVO om met mijn eigen ogen te zien hoe onze bondgenoten vrijheid ervaren. Dit is Mika langs de oostgrens. Op ongeveer 2 uur vliegen van Amsterdam ligt Vilnius, de hoofdstad van Litouwen. Deze Baltische staat is sinds 1990 onafhankelijk van Rusland en sinds 2004 lid van de NAVO. Om eerlijk te zijn weet ik nog niet zoveel over de Litouwers. Het is tijd om daar verandering in te brengen. We zijn onderweg naar de basis in Rukla. Daar gaan we op bezoek bij de Enhanced Forward Presence Battlegroup. En hier zitten ook Nederlandse militairen bij. Sinds 2017 neemt Nederland deel aan de EFP in Litouwen. Samen met verschillende NAVO-partners wordt volle bak getraind. Op die manier raakt de battlegroup nog beter op elkaar ingespeeld en wordt een duidelijk signaal afgegeven. Samen staat de NAVO sterk. Als je op missie bent, slaap je natuurlijk niet alleen op je zolderkamertje. Daar slaap je met meerdere gasten op 1 kamer. En ik ben toch wel heel erg benieuwd hoe die kamers er dan uitzien en wat die jongens er nou zelf van vinden. Goedemorgen. Goedemorgen. Hoi. Dus dit is waar je slaapt. Hoi. Mika, hoi, hallo. Jesse. Hoi, Jesse. Jullie zitten hier nu 2 weekjes. Ja. Hoe vind je het tot nu toe? Prima, we worden lekker bezig gehouden eigenlijk. En toch is er ook wel ruimte voor ontspanning. Dat je niet 24/7 aan het werk bent. Dus ik denk dat dat ook wel tof is, dat je juist veel doet. Anders wordt het een hele lange 6 maanden. En nu niet, dus ja. Hoeveelste missie is dit voor jullie? Eerste. Waar kijken jullie nou het meest naar uit, de aankomende 6 maanden? Ik kijk wel uit naar gewoon vette oefeningen die we gaan draaien met ons eigen clubje. Met Vivi Bravo, waar we bij zijn aangeklikt. En ben ook nieuwsgierig naar de andere landen eigenlijk. Naar de spulletjes die ze hebben. 6 maanden is natuurlijk lang. Wat ga je nou het meeste missen aan thuis? Nou, ik heb een vriendin, dus ik denk dat ik die wel redelijk ga missen. Dat hoop ik ook. Ja, nou, precies. Eten, het Nederlands eten. Mijn huis. En voor de rest, ja, niet echt, weet je bent hier voor je werk. Je bent erop ingesteld dat je dit gaat doen. Familie, vrienden, mijn katten, dat eigenlijk. Ik heb zometeen afgesproken met de Duitse en Nederlandse commandant van deze battlegroup. Zij hebben de leiding over iedereen die zich hier momenteel bevindt. What is your role as a commander? Yeah, as a commander here in Lithuania, I'm responsible for roughly 1,500 soldiers from 7 nations, and together with my DCOM, I'm responsible for the training, for the leadership and the education of the soldiers. It's a very challenging task due to the huge amount of capabilities that the respective nations brought into that battle group, but it's a really pleasant task due to the different cultures everybody brings in. And how is that for you? My primary role is to support the commander in every way possible, and when the commander is off or absent, or for example during exercise takes a risk, I will resume the command temporarily. What's the main task of the EFP battle group? The main task of this multinational battle group is to be combat ready from the outset. By being combat ready and by proving our combat efficiency, we contribute to a credible deterrence against Russia. Why is that main task necessary? We as NATO want to secure the eastern flank, to send the message across the full line that we are willing and prepared to defend our freedom, our rights and things we love.
In a worst case scenario, would this battle group be an effective fighting force? We have proved during several occasions in our preparation phase, together with our multinational allies, that we are already combat ready and capable of conducting our task that we are given. Ik heb me even helemaal omgekleed in een super Sporty Spice outfit. Want ik ga namelijk trainen met de Noren. Hi, my name is Mika. Hi, my name is Mira. Hi. Dit is dus waar de Noren trainen. Dit is ook berucht, hè? Want de andere nationaliteiten mogen hier dus niet komen. Dit is gewoon alleen maar voor de Noren zelf. Ik snap het ook wel, dat zijn echt beesten. Als je ziet wat zij chillen, dat is niet normaal. Ik begin even met een warming-upje en dan... How many times per week do you train? Every day. Yeah, sometimes twice. Yeah. How is it for you to be in the military as a woman? In Norway, there's not much difference as to what they expect from you when you're a man or a woman. So you're expected to be able to walk and lift and carry the same backpacks as well as the boys. Okay, now we will skip the pull-ups, yeah? Okay. How much is he lifting right now? 50 kilos. 50 per arm. Yeah. Okay. It's a lot. That's a lot, yes. One more. Yes. Okay. Easy. Easy, yeah, sort of. How do you find it to be here in Lithuania? It's fun. We do a lot of fun things, and we get to train a lot and serve our country, and yeah. So I don't know about you, but I've been liking it so far. To be able to stand shoulder to shoulder with our allies and show that we are ready to defend NATO. When were you sure you wanted to join the military? In Norway, we are, it's our duty to serve in the military 1 year. You have conscription? Yeah. So, and after that 1 year, you stayed? We stayed, yeah. We stayed, yes. If you like it, of course. You have to be motivated and like it. And you should take a look at that Wall of Fame women board as well. There are some seriously crazy numbers there. Yeah, can you show me the board? Is that... Yeah, of course. Yeah, so we got the bench here, and the deadlift here, and the squat here for the boys. We got the same here. We got the bench, the deadlift, the squat. First place has 180 kgs in bench. Jesus. And the deadlift is 310 kilos. Here. There he is. Yeah, so I got fourth place so far, but I have a couple of more months to improve. Good luck training. Thank you. Thank you very much. Smiddags nemen we een kijkje op het oefenterrein. Een klein stukje rijden vanaf de basis. Hier hebben ze wat voor mij in petto. Ik hoorde iets met Fennecs en drones, dus we gaan het zien. Ik zie daar een vliegtuigje. Ja, klopt. Wat is het? Het is een Raven. Dat is eigenlijk een UAV. Dat is eigenlijk je kan het een beetje vergelijken met een drone. Wat maakt het zo speciaal? En deze kan tot wel 90 minuten in de lucht blijven. En eigenlijk heeft hij kan hij net wat meer dan wat een drone kan. Wat voor functie heeft hij? We gebruiken het nu zeg maar, om te kijken waar de vijand zich vandaan komt. Bed erin. Dus nu is hij ready to go? Bijna. We moeten even pre-flighten en daarna kan hij de lucht in. 1 meter, 90 graden. Oké, prop clear. Mama ook. Bij de drone operators zijn ook nog andere Nederlanders aan de slag. Toevallig kom ik de eenheid van Micha en Jesse weer tegen. Zijn we weer? Ja, klopt. Hey, wat is dit voor een megavoertuig? Dit is de Fennec. Dit is onze trots. Het is een licht verkenningsvoertuig. Jij mag eventjes meerijden. Ik mag mee. Ja. Oké. Als je niet bang bent om vies te worden in ieder geval. Nee, mijn schoenen zijn toch al vies. Oh, oké. Nou, gezellig. Yes. Oké, let's go. Charlie, bravo Charlie. Heb je af en toe nog wel zo'n knijpmomentje dat je denkt, oh, wat heb ik eigenlijk voor gaaf baan? Het is vaak achteraf dat je denkt, oké, we doen best wel toffe dingen. Toch best vet? Ja, zeker. En dat is het ook. Maar daarom kies je dit werk ook een beetje. Dat je niet achter een bureau op een kantoor wil zitten, denk ik. Nee. En dit is nou gewoon een normale werkdag voor jou? Ja.
En een normale werkdag rijden we iets harder dan nu. Gaan we zo nog wel even doen. Ja, dat is helemaal goed. Wat jij wil. Stop maar. Chris! Ik ben zeik nat en gewoon vooral goor. En ze zeiden nog, doe je jas dicht. Maar het zet helemaal geen zoden aan de dijk, want heel mijn haar is zo... Hier, Sierra Romeo, wij komen straks terug. Maak je gereed om te lachen. Maak je gereed om te lachen. Lekker gedaan, Pik. De volgende dag gaan we richting Vilnius. We beginnen de dag vanaf een uitkijkpunt over de stad, maar de weg naar boven blijkt een flinke uitdaging. Kut. Ja, jongens, het gaat toch niet? Nee, jongens, het gaat... Nee, ik vind het echt gewoon hard. Joh, nee, jongens, het gaat niet. We kunnen niet naar boven. Echt niet, ik kom echt niet. Ja, echt niet. Ik voel me echt een drama queen, maar... Het gaat... Het gaat letterlijk niet. Maar een village is een weg. Nou, we zijn er. De Three Crosses, een van de uitkijkpunten hier in Vilnius. En het uitzicht is prachtig. Vilnius is met iets meer dan 600.000 inwoners de grootste stad van de Baltische Staten. Het oude centrum van de stad wordt vooral gekenmerkt door prachtige kerken en overheidsgebouwen. Het centrum valt dan ook onder het UNESCO Werelderfgoed en ik begrijp wel waarom. Nadat we de stad van bovenaf hebben bekeken, is het tijd om de straten op te gaan. Voelen de Litouwers zich veilig? Nemen ze hun vrijheid voor lief? Of willen ze die echt verdedigen als het nodig is? Do you feel safe in Lithuania? Yeah. Why is that? Why shouldn't I? I can't find any reason why not. Do you take freedom for granted? Sometimes, well, we take it for granted, unfortunately, but the situation in Ukraine really made us think of how lucky we are here. I think we are really lucky that we were already born in a free Lithuania, so I think it's a bit different feeling rather compared to the people who were born in a different time. I cannot take it for granted. Even what's happening right nearby us gives me huge anxiety. If war would break out in your country, what would you do? I would definitely stay. Yeah, I would stay and try to make the best of the situation. I would stay because my family here, my friends are here, and kind of running from here would be like, I don't know, betrayal. So yeah, I would stay. We fought for our freedom, and I do believe that we would do that again. I would fight for Lithuania, of course. It's a big part of me to be like a Lithuanian, and I would defend it. Do you think NATO is important for Lithuania? Yeah, of course. That's why we are in NATO. We are a part of NATO. I do believe that all these agreements are not in vain. I believe that they mean way more than just words. We are neighbors to dangerous countries, so it's really important to us, and I'm happy we're in it. Yes. 100%. Yes, definitely. I think we would be extremely unsafe without that. Yeah. Op de Antakalnis begraafplaats in Vilnius liggen meerdere Litouwers die hun leven hebben gegeven voor de Litouwse onafhankelijkheid. Ik heb hier afgesproken met Greta, een Litouwse van mijn leeftijd die zich heeft aangesloten bij een paramilitaire organisatie. Ik ben benieuwd waarom ze die keuze heeft gemaakt en hoe ver ze daarin wil gaan. You're part of the Lithuanian Riflemen's Union. What does it mean? So actually it's a paramilitary organization, but it works on a voluntary basis. Why did you choose to join the union? As a Lithuania, as a nation, we always knew that there was a threat coming from Russia being under Putin. But when the war happened, it was such a shock. I personally started thinking that, I wouldn't want to run. I would want to stay, I would want to help others, and I would definitely want to fight back.
But for that you need skills, you need experience, and I think Riflemen's Union is a perfect place to actually get that kind of a background. What kind of training do you get? At first you actually have to go through 9 months of basic training. So that includes training with guns, also first aid, medical training, topography, you name it. Did you notice more people applied when the war started? Since Russia invaded Ukraine, it is regaining its popularity and more people are joining. Would you be willing to defend your country in times of war? Yes, no questions asked, and I think it goes for a lot of Lithuanians, especially if we're talking a threat coming from Russia. We still have the generations that lived under the Soviet Union. My parents grew up under the Soviet Union. So I think if there is that threat, we would know exactly what we're fighting against. Worst case scenario, would you give up your life for your country's freedom? Yes, it's part of Rifleman's oath and I take it very seriously. Bereid zijn je leven te geven voor je land, dat is niet niks. Ik begin me steeds meer te beseffen hoe de Litouwers over hun vrijheid denken en dat komt best binnen. Litouwen viert 2 keer per jaar haar onafhankelijkheid. Op 16 februari van het Russische Rijk en op 11 maart na opnieuw bezet te zijn van de Sovjet-Unie. Ik spreek de Nederlandse ambassadeur in Litouwen over het Litouwse onafhankelijkheidsgevoel. Vandaag is onafhankelijkheidsdag. Vindt u het belangrijk om hierbij aanwezig te zijn als ambassadeur? Absoluut. En het wordt ook enorm gewaardeerd dat je er bent. Maar het is een blik in de ziel van het land, hè, een onafhankelijkheidsdag. Hoe wordt het gevierd? Wie komen er? Komen er alleen de hoogwaardigheidsbekleders? Families, 3 generaties, kinderen, spelen, vlaggetjes. Iedereen met de nationale kleuren. Het wordt echt diep beleefd. Vrijheid is hier een heel belangrijk aspect, omdat de generaties die nu nog leven de onvrijheid hebben meegemaakt. Je moet je voorstellen dat dit land vanaf 1775 door de verschillende Russische regimes beheerst is. En pas 1990 en 1991 is de onafhankelijkheid herwonnen. Dus de verhalen van wat de Russische bezetting hier heeft aangericht, die worden in de familie aan de keukentafel zogezegd doorgegeven. Hoe ervaren de Litouwers zo'n dag als vandaag? Altijd wordt hij groots gevierd. Maar hij wordt nu nog eens extra sterk beleefd dit jaar. Natuurlijk omdat we over een paar dagen moeten herdenken dat de oorlog van agressie van Rusland tegen Oekraïne begonnen is. En de verbintenis tussen Litouwen en Oekraïne is enorm sterk. De oorlog in Oekraïne is ook de oorlog van Litouwen. Zo wordt het hier gevoeld. Ik ben hier in de televisietoren van Vilnius, een toren met een roerige geschiedenis en daarom heb ik afgesproken met Justinas, maar ik ga eerst even 19 verdiepingen omhoog. De tv-toren van Vilnius is met 326 meter het hoogste bouwwerk van de stad. Halverwege de toren bevindt zich een restaurant waar we hebben afgesproken. We're sitting at the television tower right now. What happened here? So in 1990, on March 11, Lithuania declared its independence from the Soviet Union. We were first to do that and we were really happy about that. So the TV tower, Lithuanian parliament, the Lithuanian National Radio Television were defended by peaceful Lithuanian people with their bare hands when the Soviet troops with tanks, with live ammunition, tried to storm it. Started to roll tanks in on the people, so many people died or were severely injured by the tanks. So this place is, I think, symbol of our struggle for independence, and it's also a symbol of the many people who died fighting for it. How did the relationship between Lithuania and Russia develop since the January events? Yeah, so of course in the end the Soviet Union collapsed and Russia had to recognize the independent Lithuania, and as we being neighbors there was up and downs in our relationship. But when you wake up in the morning and in the 21st century you see full-scale attack on Ukraine, I think many Lithuanians were shocked. Do you think a fight for freedom is necessary for Lithuania in the future?
I think everybody hopes in here that nothing will go wrong because we're a NATO country and trust in NATO and Lithuania is very big. And I think it's very important when NATO troops are here. In a worst case scenario, how would you personally contribute? My first task is to take care of my close ones, my relatives, my family, my friends. And otherwise I think I will do what most of Lithuanians would do, we will fight for it. Terwijl de avond valt en ik uitkijk over de stad, realiseer ik me voor het eerst echt wat vrijheid en onafhankelijkheid betekenen voor de Litouwers. Het komt niet vanzelf. Misschien kunnen wij daar als Nederlanders nog iets van leren.